Hehe, binnen we toch maar mooi met z'n allen het nijve jaar in een rolt. Ik dacht eerst, we redden het niet. Zoek schieten, dat ze deden om 12 uur. Wil je wel geloven, ik heb de klok geen eens horen slaan. De gillende keukenmaden vleugen om mijn oren. En de vuurpalen gingen zo hoog en wijd, dat ik dacht, ze komen aan de andere kant van de wereld uit. Rooien, groenen, blauwen en persen. Te veel om op te nemen. En ze schoten in alle straten, want het rookte en spookte overal. Je kon elkaar kwaaiig zien. Laat staan nijve jaar wensen. Zoek de keer gaan. Maar toen de kruiddamp opgetrokken was en het nijve jaar een klein beetje zien kon, geloofde ik pas dat we de deuren komen waren. En voor ik er erg in had, wenste iedereen een goed jaar toe. Kijk, en dat vind ik nou zo mooi. Mooi, hè, ze komen tegenwoordig alle gaar op straat als het 12 uur is. Veel haal en zegen te wensen. Eigenlijk het hele dorp. Je krijgt er een slukkie, je praat er wat met elkaar, je ziet die en die nog eens, en je hoopt maar dat ze in het nijve jaar laar een beetje laren zullen laten en geen al te grote bokkensprongen zullen maken. Om zo te zeggen, het uisje een beetje bij het schuurtje laten. En dan is het allemaal weer een beurt en gaat het leven weer door. En proberen we er met z'n allen wat moois van te maken. Niet onze gooien voornemers gelijk met het stalletje, daags naar de rekening op de zolder op don. Maar ermee doorgaan voor je eigen en voor ons mooie dorp.